een plakje op het podium in een hele grote cirkel. Dus om je heen. En ik even los. Een hele lange waterbak. Ik wil graag even een buschauffeur. Even zien. Hij ziet ze. Du bent een heel goede buschauffeur, denk ik. Ja. Rem je heel. Wow. Goedemorgen. En naar je dij. En naar je vlog. En naar je vlog. Joet, hebben we theaterlessen. Het is vakantie en ik vind het altijd wel leuk om even wat te organiseren in een vakantie van de band. Want de band die gewoon wel op vakantie, de band die net op vakantie, maar dan hadden ze toch even een leuk uitje. Dus ik ga een theaterles voorbereiden van de morgen. En nou, ik ga een tas met spul, dus ik heb het spul al vers kleerzacht. Ik zal nog even mijn zaken kleerzetten. En dan komen de bandjes. Dan gaan ze eerst een paar opdrachtjes, dan hebben we een pauze en dan nog wat opdrachtjes. En wie een supervolle baan, want wie een 28 bent. 28 banden, men krijgt dat druk, hé. Alleen van zulke hampeltjes als die, hé. Zullen we misschien wel een beetje boeken? Dat zou ik kennen, gelukkig gaan we wc. Ja. Ja, dat zou ik kennen. Ja. Ja, dat maakt. Hè? Dan maken wij het wachtje. Maar ik kan in de pauze, hè? Ja, in de pauze was eigenlijk dat wel. Eigenlijk wel. Nou, wij gaan de les dwan op het podium. We gaan dan natuurlijk het hele mooie podium. Dus daar zullen we alles even klaarzetten. Nou, Allegeer, we hadden een hele grote ploeg met jeugd. Moet ik even zwaaien, mij? En met deze groep zal ik jullie een theaterles dwan gaan. Dus je mag al wel even een plakje op het podium in een hele grote cirkel. Dus om je heen. En ik even los. Wie door het krijgt of zitten we op een hinder. Dus dan zetten we een beetje in. Een beetje grote knibbels. En we gaan er rustig in. Maar er komt een hindernis, jongens. Hindernis. Waterbak. En voetbalhindernis. Ik zeg maar naar huis. Ja. En voetbalhindernis. En goldingen bij. Oké, en dan gaat hij er niet, jongens! Oké, we komen op het einde. Een beetje snel hinderen, jongens. Tot eruit, kom op. En we komen op het einde. Op het einde. En er binnen 4 fotografen. En 1, 2, 3, 4, 5. Applausje voor jezelf. En de volgende opdracht is de emotiebus. Ik wil graag even een buschauffeur. Even zien. Hij ziet ze. Du bent een heel goede buschauffeur, denk ik. Ja. Hij ziet ze zitten dus in de bus. Ik wil vast even 2 mensen in de bus. Waar wil al even vast in de bus zitten? Je zit in de bus. Je kunt los staan, hè? Achter de buschauffeur. Ja. Achter de buschauffeur. Super. Meidje, maar een hele lange rieger. Met een hele lange rieger. Hoe gaat het met de bus? Heb je me al getankt? Stier we net stil? Ja. Oh nee. Oké, je bent aan het rieden. En dan zwaait. Drukt hij iets op hem. En dan je hem. Wow, rem je heel. Wow. Ja. Oh, dan mag je naar je. Oh. Ja. We gaan weer via de rieden. Maar hij is wel zwaai als hij in de bus was. Rem je. En rem je. Wow. Ja. Ja, ik krijg hem. Jij! Jij! Prijs won! Hey! Dus dan doe je iedereen die doet de hele bus doet als degene die niet in de bus komt. Ja? Dus dan haal je die prijs won. Weet misschien hij haal je een prijs won? Ja. Super. Rijp jongens! Oké, we gaan het volgende doen. Je mag je met de regentzindel kwaron op de groen zitten gaan. Met de regentzindel kwaron op de groen zitten gaan. Oké, en nu is het de bedoeling dat je hem jasje, dat gaat hartstikke goed. De handen in elkaar zetten en dan maar probeer je steen te gaan. Probeer je steen te
gaan. Ja. Wat als eerste stier. 3, 2, 1, go! Ja, nee. Maar de regent zit ook gewoon natuurlijk. Oké, applausje voor hemzelf. We maken alle foto's. Ik zei zijn onderwerp en dan door de Ben die foto naar en dan ga ik klikken. Oké, jongens. Ik wil graag een foto bij de dokter. 3, 2, 1, stop! Oeh, je laat iemand stikken naar rechts. Ja, klik. Oeh, iemand zit er voet. Klik. Doe eens phone. Pine holle. Klik. Oh nee, jaren. Ja, alles is mis. Ik zeg het al. Klik. Zaken te zeer voet. Klik. Jim zit in de wachtruimte, dacht ik. Klik. En Jim leest op operatietafel. Klik. Wow. Volgende. Een foto van een band. Shit, hier is hij aan het rocken. Gitaar. Hier dat hij in een buiging. Gitaar. Oh jongens, wat een coole band. Ja, is aan het jongen. Hier is hij aan het jongen. Wauw. Oh, je zit echt op het podium. Cool. En daarboven ben ik gewoon aan het rocken. Super goed. Oh, toen best aan het zien naar de band. Oh, best aan het piano spelen. Die hinderen net. Super goed. Wat is het? Triangel? Op drumstel. Drumstel, oh vet. Mooi jongens. We gingen even een pauze houden. En ik ga wat hulp. Die helpt me even om het fruit op te halen. En de ranja. Maar is toen die van mij nemen gewoon zak? Deze zit net zo lekker. Nee, dat zit net zo lekker. Zit die er al, Helje? Omdat die nieuw is. Dat is wel heel mooi, hè? Wauw. Zo, nou, we gaan het fruit pakken. Te drinken is er altijd goed. Oh, ik zal even de bekers pakken. Ik kom achter die jongen, ja? Oké, dan maak je hem al hier een bakje fruitje bij, Helje. En een glasje ranja. Pak maar een glasje. Nou, ik ga ze even stil, joh. Ze halen hier wat fruit. En een glasje ranja. En doen we even rustig hoor. En dan moet ik aan dat ze het fruit en de ranja ophalen. Nou, even wat naar de wc-mat. En dan moet ik even een rondje tot het theater doen. Even de beentjes trekken. En dan gaan we naar de ranja nog een paar opdrachtjes dan. En dan zit het trek alweer op. Maar een hele leuke ploeg. Spontane beentjes. Die boeken, maar echt een heel soort naaienbeentjes. Dus dat vind ik hartstikke leuk. Gaan we nog even terug het paadje? Oeh, doe maar net. Ik denk dat hij heel wat... Jelos! Nou! Dat paadje is helemaal volgroeid, jongens. Toen dan ik net door de bosjes aan te vallen gekeken. Oh, echt? Ja. En je hebt de vorige keer weer allemaal begint. Ja, en je weet al... Ja. Oh, een hele... Oh, een wilde kikker. Maar we hebben shingles, die is mooi. Oh, hier is echt wild. Nou, even Sally. Wat een mooie. Vind je wel leuke pauzes, hè? Ja. Ja, toch? Even wat eten, even wat doen. Ach, hey, nou jongens, ben je weer aan het voetballen, hè? Dat ken ik nooit een keer horen, hè? Wat er maar een bal is. Oké, ben je er klaar voor, jongens? Dames en heren, ben je er klaar voor? Ja. Ach, doe je draai, ben je ook hier? Ja. Nou, ziekje, plakje, kom verder. Hallo. Waarvan bist u hier in de klasjes? Bier. Oeh, van bier. Nou, ik ga wel een biertje. Zit je maar een plankje op, dan kom ik zo bier op. Even zin. Zo. Alsjeblieft, meneer. Ja, bier. En kan ik wat verdienen dan? En een bakje koffie. Een bakje koffie. En wat wil stel haar? En wat koffie. Goed erop. Nog een bakje bier. Nog achterdoor. Nog een bakje. Even dat. Eigenlijk even. Oh, en dan willen we hier graag je feest vieren. Ja. Nou, je mag wel even zitten wat je mooi vindt. Zit maar even in. Wat voor drinken was toen? Al die wat Super goed. En je kan dus eigenlijk drankjes bestellen, maar je kan eigenlijk wat eten bestellen. Je bent 2 obers. Ja, bestel maar bij de obers. We hebben 6 glaasjes bier. Nee, 1 cola en een ranja. Een cola en een ranja. Ik maak ze. Oh, super hoor. Ik maak ze. Hier moet ik oranje. Oeh. Oh, wat wordt het je
misschien. Oh, dat is het even. Ja, dan krijg je het warm van natuurlijk. Ja. Oh, je bent je mooi aan het poetsen. Super. Ik wil een pizza margarita en wat koffie en bier. Oh ja, nou dat. En dan kom je echt nog wat toneelspelen. Oh, je komt hier echt van toneelstuk. Ja. En het feestje is nu begonnen. Oh, jongens, het is feest. Ik ja, het is feest. De muziek gaat hoor. Een feestje. La. Kom je lekker op je feestje? Ik wil eigenlijk een discofeest. Nou, het is discofeest. Je kan een drankje bestellen bij de bar. Nou, hij hem dus eigenlijk een beetje een eigen toneelstukje maken, hè? En als je dan wordt het dus best moeilijk. Maar waar weet hoe dit heet? Een eigen toneelstukje, meidje. Neertje op zijn tijdje. Ja, theater. Het is een beetje improviseren. Dan bedenk je zelf wat. Bedenk je hem thuis ook wel eens toneelstukjes? Nee? Maar dat is eigenlijk wel moeilijk, hè? Want als je tekst hebt, dan kun je de tekst leren en dan kun je een stukje, meidje. Dat gaan we ook nog eens een keer doen, maar dan hebben we het net genoeg tijd voor een te volle bandje. Maar dan krijg je echt tekst en dan moet iedereen zijn eigen zessen. Want nou zeg je het wel op een gegeven moment, als je maar zo volle bandjes bent en iedereen zei, wat wordt het een beetje een rommeltje. Met het drok bij elkaar. Dat heeft niks, dat het weer wel een heel gezellige drokke kroeg. Dus dat is hartstikke mooi. Maar ons dan had iedereen zijn eigen tekst en dan maakt het dan echt een toneelstukje. Ja. Nou, uw Spaken, die doet een toneelstuk. Oh, echt weer? Speelt hij ook wel eens? Dat is leuk. Ik weet misschien hoe dat heet. Acteren. Ja, acteren, dat doe je hem, ja. Kijk, de eerste vraag is... Doe haast blauwe eigen. Dat is ja, dat is nee. Blauwe eigen. Doe haast. Ja, green. Dus nee, dat is geen blauwe eigen. Ik heb eigen. Dat is green, dus hij is geen blauwe eigen. Dat is wel blauw. Oké, we gaan de volgende vraag. Ik ga mijn zwemdiploma. Ja? Nee? Bijna. Bijna. Oh, bijna. Nou, nou. Bijna. Je was een bijna. En je was... Wow, dat ben je vet volle. Nou, dat is wel handig, want er is hier heel volle water. Dus dan is wel handig dat ik dat weet. Ik haar iets reeds aan. Iets reeds. Dat is ja. Dat is nee. Ja, dat ben ik kant. Ja, dan waar stoor ik die kant. Ja. Ik ga reeds. Nou, gauw hinnen. Gauw hinnen. Ik haar een jonger broerke of zuske. Een jonger broerke of zuske. Ja? Nee. Nee, dat ik als die is. Wat zei je? Ik had het als die is. Ja, dat telt echt. Zeker telt dat. Ja, best telt dat levens. Mijn broertje is 4 en mijn zusje is 0. Ja, dat dacht ik het. Ja, ik krijg een hele mooie vraag. Telt het echt als diegene net meer libbert? Als die er net meer is? Tuurlijk telt het, want het bloot altijd in broerke of zusje. Dat vind ik wel heel mooi dat we daar zo goed om denken. Oh net jongens, dat is wel mooi. Tuurlijk telt dat. Has een rok aan. Oeh, dat vind ik een heel goed. Waar? Nou, maakt het niks uit. Waar had een rok aan? Ja? Nee. Nee. Een jurk telt ook, een jurk telt ook. Oh, dan ga je wel. Ja. Ik weet het rekje. En wat is het ook, vriend? Een kot. Oeh, ja, dat is leuk. Ja, dat weet ik ook een beetje. Kom nou hier keer. Ik ga je een hele leuke vraag. Waar had dus een huisdier? Oh, dat... Ja? Nee. Telt het ook als je neer willen? Telt ook, zeker. Dan mag je hem. Hé, wacht, eerst eens even zien wat de toekomst is. Oh ja. Dus dan haal je een huisdier, die net. Oké. Laatste vraag, naar de midden. Naar de midden. Oké, en je mag gewoon eerlijk wezen, om het net vinden, hindert echt niks. Ik vond deze theaterles leuk. Ja? Nee? Zakken. Je boefjes, hè? Je boefjes. Hij zit zo bloot in de midden. Ach, hè. Ah, in de midden. Nou, jongens, dat weer uw theaterles. Hartstikke bedankt dat je er wien. Superleuk. Vond je hem dit een leuke vlog? Er zit blauwtonken. Juist inderdaad. Dus abonneer je, een blauwtonk omheen en via net het chillen te downloaden voor op die tablet als telefoon.